Oh. Dat is alleen voor het beeld. Die geven we ik dadelijk terug. Echt nee? Hun 40-jarig artiestenjubileum. Dat hadden Tij en Marij toentertijd nooit gedacht toen ze eigenlijk per toeval als zangduo bij elkaar zijn gebracht. Op een gegeven moment met de carnaval 1986 zit iemand, waarom zingt zich in Vendo? En ik stond bij Marij. Marij was de juffrouw van mijn 2 kinderen. Die waren toen nog, ik zal maar zeggen, 4 en 8. En die heeft dus gekoppeld. Hij zei gewoon, of ik zing bussen en tegels. Ik gewoon een liedje voor u geschreven. Ik heb in de gaten, het buurt weer. Ze wonnen het LVK in 1993 en kregen meerdere prijzen. Maar als ze nu moeten bepalen wat nou eigenlijk het hoogste punt van die 40 jaar artiest zijn is, dan komen ze daar nog niet zo makkelijk uit. We vonden het een eer om de Gouden Narrekop te mogen ontvangen in 2001. En dat motiveerde ons natuurlijk om nog steeds on tour te gaan. Maar hele gewone dingen, voor ons toch heel speciale dingen, zoals pas geleden een mevrouw die 100 jaar wordt, om daarvoor te mogen optreden. Ja, Tij heeft zich een mandje gecreëerd. Ja, ik heb zoveel en liedjes en weet ik wat, dat ik me dat op mijn domein, hier wordt mijn computer en waar ik werk en waar ik de printer heb staan, dat ik me tegen de moor heb gezet. Maar dit zijn een paar revenuen van 40 jaar Tij en Marij. De Gouden Narrekop, Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Om te benoemen tot Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Het jubileum wordt in oktober gevierd. Maar hoe lang kunnen we daarna nog van ze genieten? Ik denk dat binnen een jaar, 2 jaar, dat we dan toch langzaam zeggen, nou stoppen we. Maar zolang we het nog leuk vinden en zolang we het fysiek nog niet. aankennen, gaan we geen op toe uitnodigingen in. Ja. Ik heb geluk voor dich besteld.